Live nu, ik ben Stadsprins Ramon de Eerste en Geer kijkt nu naar Marotte TV. Met bluesmuziek en spekmedejer werd in Sittard op 15 november de aftrap voor het nieuwe vastelovenseizoen gegeven. De opening van het seizoen vind je in Sittard sinds een paar jaar plaats op de zondag na de 11e van de 11e. Met een afwisselend programma willen de Marotten zich onderscheiden van de andere openingen van het seizoen in de provincie. Ja, er wil geen kopie weer van. Er wil niet de 11e van de 11e in Maastricht nog doen of een ander plaats. Nee, er wil toch een eigen gezicht geven aan de opening van die vastelovenseizoen. Daarom zijn we vanmorgen begonnen met fruitshoppen bij de statie. Ja, daar hebben we artiesten gehad. Je hebt harmoniekes, je hebt kapelkes, je hebt kleinere artiesten uit deze buurt. En daarna zijn we hier het programma gaan samenstellen. Nadat stadsprins Ramon de Eerste samen met Fors Harry en burgemeester Schaar Cox het startsein voor het nieuwe seizoen had gegeven, barstte de artiestenparade los. Hermanie Sint-Joseph, Frans Teunis, Beppie Kraf en Big Benny. Het zijn maar een paar artiesten die hun warme vastelovensklanken over de Zittersche markt verspreiden. En Sittard is op zich een stad, hoe ze normaal gesproken, ik ga mijn eerlijke mening zeggen, iets moeilijker in komst. Maar als het erin is, dan is er een kameraad. En in de kameraad maar even, maar wat gaan ze leven. En dat ervaar ik hier in Sittard. Dat is waanzinnig. Vroeger dat vroeger, dit is nu het 3e jaar dat we dat hier op de markt hebben. We zijn eigenlijk op de Galbegoos. Ja, daar houden we ook de cd-presentatie en dan gaat de artiest omheen. Dan gaan we toen over de van, het kent misschien groter, misschien we moeten terug naar het hart van de vasteloven in Sittard. Ja, dat is de markt. Ik sta hier weer met een geweldige veel. 8 maanden geleden was de vasteloven in principe afgelopen. Nu gaat het weer beginnen. Ja, en dan zie je steeds, toen is juist dit. Dan gaat ze weer optellen en niet aftellen. Dan gaat ze alleen maar optellen om ja, er altijd nog het geweldigs van te maken op dit moment. Nou, ik vind dat ze dat heel schoon georganiseerd hebben. Zoiets je dat in Sittard zegt. Ik ben zelf in Sittard geboren, gedeeltelijk grootgebracht. Dus wat dat betreft ja, is het een heel fijn gevoel om hier terug te zien in de stad waar ze toch even vanaf komt. En ik moet zeggen, als ik dat zo zie op de markt, dat is toch wel een hele happening. Heel leuk feest. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik denk dat de vasteloven in Limburg bekeken moet worden. Het is bijna over hetzelfde in Limburg. Het is Maastricht, Sittard, Van, Noormen, noem maar op. Het is begonnen, duidelijk begonnen de carnaval. Ja goed, het is wel weer geluk. Natuurlijk hopen we eigenlijk dat het nog drukker is, eigenlijk dat de markt weer eens vol staat. Ja, goed, dat is een droom natuurlijk en dan moeten we maar wachten wat dat in de komende jaren gaat brengen. Een mooi streven wordt volgend jaar. Dat bedoel ik, een volle markt, dat zou het schoonste natuurlijk zijn. Ik denk als de Marotten en ook de Kastelein dit volhouden, hebben ze hier voor 3 jaar een evenement staan dat ze weer gaan kent. Dan hebben we komen Limburg en de statie weer statie en de opening in de Vrijthof.
wordt dit weer een evenement hoe Limburg trots op kan zijn.